you today? I'm just Hoe gaat het met jullie vandaag? I'm just getting Thomas sorted out. Ik zet Thomas even op zijn plaats. The other translator is not able to be here, Bart, because he's having therapy after the first service. De andere vertaler die heeft therapie gekregen na de eerste dienst dat hij met me was, dus vandaar dat hij er niet is. I am so happy to be back on a Sunday with you, but as Errol said, I'm here lots of other times. Ik ben blij om hier samen met jullie op zondag te zijn, maar Errol vertelde het al, ik ben hier meerdere keren. And the first service, which was 10 o'clock, en de eerste dienst om 10, was as energetic as this service. Die was net zo energiek als deze dienst. It just shows you that getting up early, you can still be energetic. Dat betekent dat ook om 10 uur kun je energie hebben. Or maybe it shows you that the church has a lot of energy. Of het laat zien dat de kerk heel veel energie heeft. And for that, I love it. I just love going to energetic churches. Ik hou ervan om naar energetische kerken te gaan. I said to the crowd in the first session. Ik keek naar naar het publiek in de eerste dienst. These types of churches are called the happy clappy churches. Deze kerken worden de happy clappy kerken genoemd. Because the other choice is the sad and depressed churches. De andere kerken zijn de verdrietige, depressieve kerken. And I want to be a happy clappy anytime. En ik wil altijd vrolijk en klappend en blij zijn. And five of you too, I can tell as well. En 5 van jullie zijn dat ook. I have been connected to this church for many years. I don't know, maybe 8 years, but I've known Errol and Mathilde probably longer, really. Ik ben al heel lang geconnect aan deze kerk, maar ik ken Pastor Errol en Mathilde al veel langer dan dat. And I've had time now. En ik heb tijd gehad nu. To watch the whole way they lead. Om de manier te bekijken waarop ze leiden. And I want to tell you right now. En ik wil je nu vertellen. They are extraordinary leaders. Ze zijn echt geweldige leiders. They love this church more than you know. Ze houden meer van de kerk dan je weet. You may not think so, but they actually like you and love you. Je hebt het misschien niet door, maar ze houden van je. And I'm super impressed to be connected to people like you. Thank you. Het is mijn eer om geconnect te zijn met dit soort mensen. And if I continue to behave myself, I might be able to come back another time. En als ik mezelf gedraag, mag ik misschien een paar keer meer langskomen. Let's see what happens today. Laten we kijken wat er vandaag gaat gebeuren. So we're going to do a different message, and if you're available, I don't know if DNA is open, but there's another whole thing we're doing there. We doen een andere preek nu en na de dienst, als je tijd hebt, DNA lunch. So before we read the scripture, voordat we de Bijbel gaan lezen, let me tell you the part of scripture I'm reading and explain it. Laat me eerst vertellen waar ik over ga lezen. Going to read from the book of Ruth. Van het boek van Rut ga ik lezen. It's sort of in the middle of the Old Testament. Ongeveer in het midden van het Oude Testament. It's an amazing book. Het is echt een geweldig boek. Because it is incredibly prophetic. Want het is heel erg profetisch. Leading to the understanding of who Jesus is and what he did. Het leidt naar ons begrip van wie Jezus is en wat hij gedaan heeft. But it goes like this. Maar het gaat zo. There was a lady called Naomi who was married. She was a Jewish woman. Er was een vrouw Naomi. Ze was getrouwd. Ze was een Joodse vrouw. And there was a huge famine in the nation of Israel. En er was een grote hongersnood in Israël. Her and her husband decided to go to another part of the country, another part of the world. Zij en haar man gingen naar een ander gedeelte van de wereld. To escape the famine. Om de hongersnood te ontsnappen. So they went on a long journey. Dus ze gingen een lange reis maken. And came to a place where they could get away from the famine. En ze kwamen bij een plaats waar ze de hongersnood konden ontsnappen. They had two sons with them. Ze hadden twee zonen met zich. In the land that they came into. Bij het land waar ze kwamen. The sons married two of the girls that belonged to that country. Gingen de zonen trouwen met twee vrouwen van dat land. They were called Orpah and Ruth. Ze heetten Orpah en Rut. And those girls were not Jewish. En ze waren niet Joods. But the boys were Jewish. Maar de jongens waren Joods. Unfortunately, while they were in that land. En helaas, het gebeurde toen ze in dat land waren. And not because of the famine. En niet door de hongersnood. The husband of Naomi. De man van Naomi. Passed on. Ging dood. And the two husbands passed on. En de twee mannen van de dochters gingen ook in dood. In that day, if you were a woman and didn't have a husband. In die tijd, als je een vrouw was, je had geen man meer. Life was super tough. Dan was het leven echt moeilijk. In this day, most wives are happy. In deze when dagen husband zijn heel veel vrouwen blij als dat gebeurt. In those days, not so. In die tijd niet echt. And my wife, you know, I travel all the time. Mijn vrouw, nou, weet je, and ik reis heel veel. It's quite scary in my house. Het is best eng bij mij thuis. Because she'll often say to me. Want ze zegt vaak dit. Isn't it time for you to go again? Hey, is het niet tijd voor jou om weer te gaan? Don't know why. Ik weet niet waarom ze dat zegt, maar okay. So they passed on. Dus zij ging dood. And Naomi said to Ruth and Orpah. En Naomi zei tegen Rut en Orpah. You don't have to come with me, but I'm going back
to the nation of Israel. The famine's over. Ik ga terug naar de natie van Israël. De hongersnood is voorbij, maar je hoeft niet mee met te gaan. Orpah stayed where she was. Orpah bleef. But Ruth said, maar Ruth zei, I will follow you. Ik volg jou. Wherever you may go, you know the rest. Waar je ook zal gaan. And maybe next time just say the words, don't sing them. Oh, Thomas. Misschien volgende keer niet zingen, gewoon zeggen. I'm bad enough. We don't need you. Ik ben al slecht genoeg. Jou hebben we ook niet nodig. This you should see Bart. He's oh, just. Oh, je had Bart moeten zien. And this. They went back to the nation of Israel. En ze gingen terug naar de natie van Israël. But when they got there, maar toen ze daar waren, they became quite poor. They had no one to support them. Waren ze echt super arm. Niemand die ze ondersteunde. So Naomi started to think about Ruth and her situation. En Naomi ging nadenken over Ruth en de situatie. And she hoped that Ruth would find somebody. En ze hoopte dat Ruth iemand zal vinden. Who would look after her and keep her and protect her. Die voor haar zou zorgen, haar zou beschermen. And there was a man called Boaz. En er was een man genaamd Boaz. And he spied Ruth working in the fields. En hij zag Ruth toen ze aan het werken was in het and veld. And he started to be drawn to this wonderful woman. En hij werd tot haar aangetrokken, tot deze mooie vrouw. Boaz decided to marry Ruth. Boaz koos ervoor om te trouwen met Ruth. And they become husband and wife. En ze werden man en vrouw. And immediately, en gelijk, Ruth and Naomi are lifted out of their situation. Werden ze opgedeeld uit hun situatie. Into another place. Tot een betere plaats. And that's why this verse I'm about to read. En dat is waarom deze tekst die ik nu ga lezen. In Ruth chapter 4, I think. In Ruth 4. Is so important. Is zo belangrijk. After this, the woman said to Naomi, "Praise be to the Lord, who this day has not left you without a kinsman redeemer. May he become famous throughout all Israel." En toen zei de vrouw van Naomi, geprezen zij de Heer, die jou vandaag iemand heeft gegeven, iemand een bloedverwant verlosser, die voor je zal zorgen. Mogen zijn naam in Israël blijven voortbestaan. What happened here was, this man Boaz bought Ruth out of slavery. Boaz die kocht Ruth uit de slavernij. And put her feet on a solid place. En die heeft haar eten gegeven. He paid a price. En haar voeten op de juiste plaats gezet. Hij he heeft een prijs betaald. He didn't have to necessarily do it. Hij hoeft het niet te doen. But he chose to help this woman at that time. Maar hij heeft ervoor gekozen om deze vrouw te helpen in deze tijd. And he became what's known as the kinsman redeemer. En hij werd toen benoemd tot de bloedverwant verlosser. Let me explain the definition of that word here. We've got it on the screen. Laat me even uitleggen wat de betekenis hiervan is. And it means this: redemption is the act of purchasing something back that was previously sold. But kinsman means a near relative who paid that price. Ja, dus verlossing is de handeling van iets terugkopen dat voorheen verkocht was, maar nu gebeurt het door een bloedverwant. So two words. Dus twee woorden. Redeemed. Verlost. Kinsman. Bloedverwant. A family person close to you. Iemand die dicht bij je staat, familielid is. Somebody of your nature. Iemand die van jouw natuur is. Who pays the price. Die de prijs heeft betaald. Now think about this. Denk er even over na. That was then. Dat was toen. Think about 2000 years later. Denk 2000 jaar later. When Jesus came on the scene. Toen Jezus verscheen. He didn't come down to earth as some sort of alien figure. Hij kwam niet als een alien naar de aarde toe. And say, here am I, I'm God, a big light. Hier ben ik, God, groot licht. He didn't come as God in the sense of his majesty and his greatness. Hij kwam niet op in hij kwam niet als God op de manier van majesteit. In fact, groot licht. He sacrificed all of that. Hij gaf dat allemaal op. Became one of us. Hij werd een van ons. In human form. In menselijke gedaante. But still God in the flesh. Maar toch God. And he became. En hij werd. Our kinsman redeemer. Onze bloedverwant verlosser. Jesus became part of us. Our nationality, our race. Jezus die werd deel van ons, deel van onze ras, onze nationaliteit. And he brought us back. En hij kocht ons terug. After paying the price of his own life. Nadat hij de prijs van zijn eigen leven had betaald. That was written about thousands of years before Jesus. Dat was duizenden jaar geleden voorheen al geschreven. And that's why Ruth is so amazing. En dat is waarom Ruth zo geweldig is. It's an amazing book. Het is een geweldig boek. The story is about Ruth. Het verhaal gaat over Ruth. But it could have been about Boaz. It could have been called the Book of Boaz. Maar het kon ook het boek van Boaz heten. Because Boaz was the kinsman redeemer. Want Boaz was de bloedverwant verlosser. Or it could have been the book about Naomi. Het kon ook het boek van Naomi heten. And her great faith. En haar grote geloof. But it was called Ruth. Maar het heette Ruth. Because that's who we are. Want dat is wie wij zijn. We are the Ruth in the story. Wij zijn de Ruth in het verhaal. And Jesus is Boaz. En Jezus is Boaz. See, the scripture is preparing us for this way before it ever happened. De Bijbel bereidt ons voor al ver voordat het gebeurd is. This word redemption.
Dit woord verlossing. To be bought back with a price. Om teruggekocht te worden met een prijs. Is all the way through scripture. Zien we door de hele Bijbel heen. And it means so much. En het betekent zoveel. Here is have it follow me on some verses on this. Here's one. Naar een paar versen kijken hierover. It says in 1 Corinthians 1:30, it is because of him that you are in Christ Jesus, who has become wisdom from God, that is our righteousness, holiness and redemption. Door hem bent u één met Christus, die dankzij God onze wijsheid is geworden. Door Christus worden wij rechtvaardig en heilig en door hem worden wij verlost. We are redeemed. Wij zijn verlost. Now we are right. En nu zijn we recht gemaakt. And now we are holy. En nu zijn we heilig. What an amazing thing. Wat een geweldig that iets. Jesus did. Wat Jezus voor ons so gedaan that we heeft. Could have life. Zodat wij leven kunnen hebben. And it's only people who've engaged in that. En alleen mensen die daarin mee zijn gegaan. And accepted Jesus into their life. En die Jezus geaccepteerd hebben in hun leven. Can fully understand. Die volledig kunnen begrijpen. What it means to be right before God. Die weten wat het betekent om rechtvaardig te zijn gemaakt voor God. But also separated to God. Maar ook apart gezet voor God. And many people say, well, you know, some of the Christians they don't look like they're holy or separated. En veel mensen zeggen, ja, de christenen die zijn niet echt bepaald heilig of apart gezet. In the act of redemption. Maar in de handeling van verlossing. The word holy. Het woord heilig. Is a legal term. Is een legale term. Rather than a functional term. Dan een functionele term. It's about legality. Het gaat over legaliteit. I am legally, you are legally right before God. Wij zijn volgens de wet gerechtvaardigd. We are legally holy before God. Volgens de wet zijn wij gerechtvaardigd, zijn wij heilig voor God. And we have been legally redeemed by God. En volgens de wet zijn wij verlost door God. I don't know about you, but 45 years later after receiving Christ, that still excites me. Ik weet niet over jullie, maar 45 jaar nadat ik ben gered, dat is nog steeds iets wat mijn energie that geeft. I did nothing to deserve this. Dat ik niets heb gedaan om dat but te krijgen. Jesus did it all. Maar Jezus heeft alles gedaan. You sitting here today. Jullie allemaal die hier zitten. Are in the same boat as me. Jullie zitten in dezelfde boot als that's wat ik zit. Something we should be so thankful for. Daar moeten we zo dankbaar voor zijn. It's so powerful. Het is zo krachtig. To have been redeemed. Om verlost te worden. Have a look at this passage. Kijk naar deze vers. It says this in 1 Peter 1:18, 19. For you know that it was not with perishable things such as silver or gold that you were redeemed. Dat het dingen zijn die niet vergaan zoals goud of zilver, maar dat we verlost zijn. From an empty way of life handed down to you from your ancestors. Van een leeg leven dat ons gegeven is van onze voorouders. Read those words. Lees deze woorden. We have been redeemed. We zijn verlost. From emptiness. Van leegheid. That has been handed down. Die gegeven is aan ons. Generation to generation to generation. Generatie na generatie. This is the house of God we belong to. Dit is het huis van God waar we bij horen. This is the story of Jesus in our life. Dit is het verhaal van Jezus in ons leven. We have now been filled with purpose. We zijn gevuld met een doel. There's a sense of destiny. We hebben een gevoel van een bestemming. The traditions of our ancestors. De tradities van onze voorouders. They can be broken. Ze kunnen gebroken worden. We can be changed. We kunnen veranderd worden. Because he redeemed us. Want hij heeft ons verlost. And he did that through his precious blood. En hij heeft dat gedaan door zijn kostbare bloed. That's the price that was paid. Dat is de prijs die betaald so is. That I would have a full life. Dat ik een vol leven mag because hebben. Don't forget the gospel. Want vergeet niet. Is not just about what Jesus did on the cross. Het gaat niet alleen om wat Jezus deed aan de kruis. The bit we often forget. Hetgeen dat we vaak vergeten. Is that he gave us an abundant life. Dat hij ons een vol leven heeft gegeven. A overvloedig. Life overflowing. Dat het overvloedt. You know, only a few of you are getting this, I can see. Ik denk dat een paar van jullie het Thomas, maar begrijpen. Thomas, are you preaching a different message? Thomas, doe je wat anders? Because I'm not sure that they're engaging in want ik snap niet dat ze het helemaal begrijpen. Are you doing some doe other je wat thing? Anders? Because it's not very good. Want het is niet echt goed. I'm just a translator, man. Okay. Pierced my heart. Oef, hij heeft mijn hart doorboord. Come on, guys. Kom op, mensen. We're the happy clappies. We zijn de happy clappy kerk. And the happy clappies are happy about this stuff. En we zijn blij hierover. This is the stuff. Dit that it's is all waar about. Het om gaat. I've been a Christian over 45 years. Ik ben al 45 jaar christen. It doesn't get better than this. Het wordt niet beter dan dit. An overflowing life. Een overvloedig that leven. Jesus paid for. Die Jezus heeft betaald. Through his flesh and blood. Door zijn vlees en bloed. That I now. Die ik nu. Can have an absolutely abundant life. Waardoor ik nu een overvloedig leven not kan empty. Hebben. Niet leeg. And not a picture of my genealogy. En niet gewoon maar een plaatje van mijn voorouders en but a new start. Maar een nieuw begin. Here's another scripture. Hier nog een vers. And I'm still excited by that en ik ben nog steeds Colossians 1:12-14.
and giving joyful thanks to the Father. En vreugdevol dankbaar zijn naar de Vader. You can give thanks to the Father. Je kan dankzegging hebben naar de Vader. Thank you God for all you've done. Yeah. Dank je wel voor wat hij heeft gedaan. Or you can give joyful thanks. Of je kan vreugdevol dankbaar zijn. This is joyful thanks. Hier praten ze over vreugdevol dankbaar zijn. That means with a smile. Met een glimlach. That was a skip in your step. Dat je gewoon een beetje huppelt. That means it's exciting. Dat het echt spannend is. Not just thanks. Niet alleen maar gewoon giving dankjewel. Joyful thanks. Maar vreugdevol dankbaar zijn. Who has qualified you to share in the inheritance of his holy people in the kingdom of light? Hij heeft ons gekwalificeerd om de erfdeel te hebben bij de heilige mensen in het koninkrijk van licht. He has rescued us from the dominion of darkness. Hij heeft ons gered van het koninkrijk van duister. Now look at this. Nou, kijk hier there naar. Are two kingdoms. Er zijn twee koninkrijken. Light and darkness. Licht en duister. And I'm going to help you here. En ik ga jullie helpen. You're either in one or the other. Je bent of in het een of in het ander. And sometimes as Christians, en soms zijn er christenen. We're in the dark. En ze zijn in het donker. But we're not in the kingdom of darkness. Maar ze zijn niet in het koninkrijk van darkness duister. Darkness is not our king. Duisternis is niet onze koning. When we are in the darkness, wanneer wij in het donker zijn, our light shines. Schijnt ons licht. And sometimes you might feel like a dirty great lighthouse. En soms voel je net als een vieze lichttoren. And other times like a flickering candle. En soms als een flikkerende candle. Kandelaar, ja, kaars. It's what you light when you're having a romantic yes, moment. I just didn't know the word. You didn't know the word candle. Kaars, mensen. Actually, candles are very Dutch, did you know? Het is eigenlijk best Nederlands. Had they ik moeten are, weten. Very Dutch. I went, yeah. When I was a young man. Wanneer ik een jonge man was. Way younger than you. Veel jonger nog I dan jij. I went to a candle factory. Ging naar een kaarsfabriek. In New Zealand. In Nieuw-Zeeland. And it was some Dutch people who made candles. En er waren wel Nederlandse mensen die kaarsen maakten. And I didn't understand why in New Zealand anyone would make any candles whatsoever. En dan snapte ik niet waarom ze dat gewoon niet in Nieuw-Zeeland deden. But they told me. Maar ze vertelden me. Lots of Dutch people bought candles. Dat heel veel Nederlandse mensen kaarsen. And they would put them around the bath. En ze zouden ze om het bad neerzetten. Light the candles. Ga allemaal aansteken. Climate. Is that what you do, Thomas? You have a romantic time in the bath? Exactly. Exactly. Zeker. That's quite sad, really. But anyway. Best zielig, maar. Oké, okay, we gaan verder. Are you making jokes now too? Maak je ook grapjes? This is getting bad, Thomas. Dit wordt echt slecht, okay. Thomas. Ugh. This idea, dit idee, is one that should take you through all of your life. Dat je door je hele leven zal dragen. We sometimes forget it. Soms vergeten we het. These two kingdoms. Deze twee koninkrijken. We sometimes wonder which one we're in. Soms vragen we ons af in welk koninkrijk ben ik. Of light if you know Jesus. We zijn in het koninkrijk van licht als we Jezus and kennen. Your light shines. En het licht schijnt. Either as a candle or a torch. Of een kaars of een fakkel. But you are shining. Maar we schijnen. Because of what he has done. Door wat hij heeft gedaan. Now you know that's redemption. Dat is verlossing. But that's just part of the deal. Maar dat is maar gedeelte van de There's deal. There's more. There's meer. There's a set of free steak knives if you buy it today. There's heel veel extra's als je vandaag koopt. That's late night TV. Okay. Dat is late night TV. Let me define okay. it for you here. Laat me even on the next screen. Hierna. Volgende scherm. It says this. Dan zegt het dit. It's amazing, in the name of Jesus, like that scene boom. Just comes. Ja, man. I practice that at self-opening doors. I say, in the name of Jesus, and they just open. Bij deuren die vanzelf open gaan, zeg ik, in de naam van Jezus, ga open. They en mensen zijn geschokt. How did you open those doors hoe like deed je dat? Okay. Okay. Redemption. Verlossing. And lift, because not only does Jesus buy zijn. You back, but he lifts you. Maar hij tilt je ook op. See, the message of the gospel. Het verhaal van de evangelie. Isn't that you started here? Is niet dat we hier begonnen. And you end up there. En dat we hier eindigen. The message of the gospel. Het verhaal van de evangelie. Is you started here. Is dat we hier beginnen. And you're moving there. En dat we daar naartoe gaan. Now life tends to do a bit more of that. En leven gaat een beetje zo. But where you started. Maar waar we beginnen. Is not where you end. Is niet waar we eindigen. You're going to be on a higher level. Je gaat naar een hoger niveau. Because redemption. Want verlossing. Lifts you. Tilt je op. That's what happened to Ruth. Dat is wat er met Ruth She gebeurde. She was working in the fields. Ze werkte in het veld. Like a servant. Als een dienaar. And then, en toen, along came Boaz. Toen kwam Boaz. And lifted her out of en die tilde haar op uit haar situatie. God doesn't push you down. God die drukt je niet naar beneden. He lifts you up. Hij tilt je op. Sadly today. En zie, het is jammer maar vandaag. Religions. Zijn er sommige religies? Some philosophies. Sommige ideeën, filosofieën. That when God gets hold of you. Dat wanneer God je te he pakken krijgt. He wants to stamp on you. Dat hij op je wil staan. And crush you. En je wil verpletteren. That's not the message of Ruth and it's not the message of redemption. Dat is niet het verhaal van Ruth en ook niet het verhaal van verlossing. Redemption lifts you up. Verlossing tilt je op. You might have heard. Je hebt misschien gehoord. The story of people who
Walk along. Mensen die gewoon maar meelopen. It's a picture. Het is een plaatje. And they fall into a big hole. En ze vallen in een groot gat. One of the faiths might say, een van de geloven mag zou misschien zeggen, if you had followed my wisdom, als je mijn wijsheid zou volgen, you wouldn't be fall in that mud today. Zou je niet in die modder liggen Another vandaag. Faith might say, een ander geloof zou misschien zeggen, better luck next time, reincarnation. Beter geluk volgende keer. Another faith might say, volgende geloof zegt, just imagine you're not there. Gewoon, denk gewoon dat je er niet bent. But you know what Jesus does? Maar weet je wat Jezus doet? He reaches in the hole, hij grabs hold of your hand, pakt je hand, pulls you trekt out, je eruit, puts your feet on a rock, zet washes je you rots, clean, and sends you on your way. En stuurt je op je weg. That's what the message of the gospel does. Dat is wat het verhaal van het evangelie is. He sends you on your way. Hij stuurt je op je weg. So redemption and lift is the act of buying back someone. Then through that act, we are lifted to a higher place socially, financially, emotionally and spiritually. Dus verlossing en optilling is de handeling van iets terugkopen door een bepaalde handeling en dan diegene optillen tot een hoger niveau, sociaal gezien, financieel gezien, emotioneel gezien en geestelijk gezien. I'm going to help you with this. Ik hoop dat je hier blij If mee you bent. Think Scott Wilson is a bit bad now, als je denkt dat Scott Wilson een beetje slecht is you nu, should have met me when I was saved. Dan moet je me hadden ontmoeten toen ik gered was. Not good. Niet goed. I had a very well-paid job. Ik had echt een goede baan. It was help. I was on construction. Ik zat in de constructie. In those days we used to get paid cash in an envelope every week. En toen kregen we elke week betaald cash in een brief. My mother, mijn lovely moeder, lady, hele vriendelijke she followed me down the road one day. Ze volgde me langs de weg op een and dag. She said you were so out on drugs and drink. En je was zo vol met drugs en drinken. All your money was falling out your pockets as you walked along. Al je geld viel gewoon uit je zak. It just fell out. Het viel gewoon uit. And I had to pick it up for you. En ik moest het allemaal oppakken voor je. But I didn't even care. Maar het maakte me niet eens uit. I had nothing. Ik had niks. Didn't worry me. Het maakte me echt geen But today, niks uit. 45 years later, maar vandaag, 45 jaar I'm later, a prosperous person. Ben ik een. I have a great family. Een zorg. Got some little grandkids. Ik heb kleinkinderen. Life een gelukkig is man. Wonderful. Het leven is mooi. It's been a hard road sometimes. Soms was het moeilijk. But I have been lifted from where I am. Maar ik ben opgetild van waar ik was. And not stayed where I was. En ik was niet gebleven in waar ik was. Hallo. Hallo. Isn't it the same for you? Is het niet hetzelfde voor jullie? Have a look at this. First of all, you are you are lifted in position. You're lifted in position. Van al, wij zijn opgetild in this positie. This is what it says. Dit is wat er wat in het Ephesians zegt. 2:4-6. But because of his great love for us, God, who is rich in mercy, has made us alive with Christ, even when we were dead in transgression, and it is by grace you are saved, and God has raised you up with Christ to be seated in heavenly places. Maar omdat God zo barmhartig is, omdat de liefde die hij voor ons heeft opgevat zo groot is, heeft hij ons die dood waren door onze zonden samen met Christus levend gemaakt. Ook bent u nu door zijn genade gered. Hij heeft ons samen met hem uit de dood opgewekt en onze plaats gegeven in de hemelsferen in Christus Jezus. It was okay, but not the same as what het was oké, maar niet zoals jij deed. I think you should do the last bit again. Ik denk dat je het laatst opnieuw moet doen. Hij heeft onze plaats gegeven in de hemelsferen in Christus Jezus. That's right. Amen. That's, now you're preaching. Nu ben je aan het preken. You know, some people have told me. Sommige mensen vertelden me. Wrongly. Die vertelde het fout. That's what happens when you get to heaven, bro. Hey, dat is wat er gebeurt als je hoofd erin stopt. Heavenly places stuff. Hemelse dingen. At the moment I'm just getting through life. Nu ga ik gewoon door het leven. But when I get to heaven, maar wanneer ik bij de hemel I'll be kom, in the heavenly places. Zal ik in de hemelse sferen zijn. I'll be sitting above everything. Dan zal ik boven alles zitten. Well, I want to help you with this. Maar ik wil je helpen vandaag. That's not the context of the verse. Dat is niet wat de tekst zegt. The context of the verse. De tekst zegt is today. Is vandaag. Is right now. Vandaag nu. We have been lifted above. We zijn opgetild vandaag. And we sit in heavenly places. En we zitten in de hemelse sferen nu. That means you're looking down on life. Dat is wanneer je kijkt naar rather het leven than being a part of life. Dat je er deel dan dat je er deel van It's bent. Like helicopter vision. Net als een helikopter view. Not a plane. Niet een vliegtuig. Helicopter. Helikopter. Lifted up. Opgetild. Looking down. Naar beneden kijkend. Have you noticed when things aren't going your way? Heb je gemerkt dat wanneer dingen niet echt jouw manier gaan? When life's treating you a little bad. Dat het leven een beetje slecht when gaat. When things aren't doing what you want. Dat niet alles gebeurt zoals je wilde. Our literal face and expression looks down. Dan kijken we letterlijk naar beneden.
We have this strange thing where we look down. We hebben het rare ding dat we naar beneden gaan kijken. You see people walking along on the road and you can tell they're in thought because they're looking down. Je ziet dat mensen in hun gedachten verzonken zijn omdat ze naar beneden aan het kijken zijn. But we don't even have to look down or up. We're seated in heavenly places. Maar wij hoeven niet eens op of omlaag te kijken. Wij zitten in de hemelsferen. In Christ. In Jezus. We are meant to be above what's going on the earth. Zijn we boven alles wat we hier op aarde meemaken. We live a different way. We leven op een andere manier. That doesn't mean it's not a part of us. Dat betekent niet dat het deel van ons is. It just means we think differently. Dat we anders denken. We see differently. We kijken anders. And our perspective is different. En ons perspectief is anders. You look at the world today. Je kijkt naar de wereld vandaag. And you can be a part of all this stuff. En je kan deel zijn van alles. Or you can be above all this stuff. Of je kan er boven staan. You can be mulling around with this and engaging in it all. Je kan er gewoon allemaal doorheen gaan en worried alles about every little sneeze and zorgen cough. Zorgen maken over alles, over iedereen die hoest. Every little problem over here. Alle kleine problemen hier. Or you can be above it all. Of je kan er boven staan. And look down on it. En naar beneden kijken. I'm old enough. Ik ben oud genoeg. To have been around some of the stuff that's gone on in the world. Om een paar erge dingen meegemaakt te hebben in het leven. My wife and I were talking the other day. Ik en mijn vrouw spraken de andere dag. We do that just every other day. Dat doen we gewoon elke andere dag. Just the other day. Alleen was het nu de andere dag. Not yesterday, but niet the other gisteren, day. Maar de andere dag. And we were reminding ourselves. En we herinneren onszelf. When we got married, toen we getrouwd waren. She was 18. Was ze 18? And I was 20. En was ik 20. That's the dumbest thing you ever want to do. Dat is het domste wat je ooit kan doen. She was 18, I was 20. Zij was 18, ik 20. And we bought a house. En we kochten een huis. We bought the house before we got married. We kochten het huis voordat we getrouwd so waren. After we were married, dus nadat we getrouwd we waren, moved into the house. Zijn we erin gaan wonen. Isn't that crazy? Is dat niet raar? I'll never forget it. Ik vergeet het nooit meer. We'd never been together before. We zijn nooit eerder samen geweest. We moved in. We zijn samen gaan wonen. And the first morning, that woman, that wife of mine, en de eerste ochtend, die vrouw, die at 5:30 in the morning, 5:30 in de ochtend, woke up, werd wakker, threw back the curtains, die gooide zo de gordijnen aan de and kant, started singing some Christian hymn. En die begon een soort christelijke hymn te zingen. The hills are alive. Alive. And I said, what the heck en are you zei, doing, woman? Wat ben je nou aan het doen? She said, it's morning. Het is ochtend. Close those curtains and doe die get gordijnen back in bed, dicht en ga or this terug marriage in bed in. Won't last a week. Of dit huwelijk zal niet langer duren dan een week. She still does it today. Ze doet het vandaag de dag nog but steeds. She doesn't open my curtain, our curtains in the room. Maar ze opent niet onze gordijnen she sneaks in het huis. Out, ze gaat stiekem eruit. And she makes herself a cup of tea. En ze zorgt voor een kopje thee voor zichzelf. And she always drops the cup or the spoon or something. En ze laat altijd iets vallen. And I always hear, sorry. En ik hoor altijd sorry. At 5:30. 5:30 in de ochtend. This is why I travel a lot. Dit is waarom ik heel veel reis. I can sleep in occasionally. Ik kan letterlijk gewoon uitslapen. That's a joke. Dat is een grapje. In those days. En in die dagen. Our interest rate on the house was 24%. Ging het echt heel goed met de waarde van ons huis. 18% on the ook second ging het mortgage. Slecht met de waarde van ons huis. And you could only buy petrol for your car every second day. En we konden alleen maar om de dag konden we benzine kopen voor onze auto. Last month. En laatste maand. We signed a mortgage. Hebben we een contract. A new mortgage for the house. Hypotheek. Apotheek. Nee, hypotheek. 0%. I said something else. What did sorry. He say? Sorry. Nee. Sorry. That won't do it. That doesn't cut dat, us, Thomas. Dat, doet, dat helpt ons niet, Thomas. You've got something in your ear. Oh, ik heb iets in mijn haar. There, oh. I got it for you. So, mortgage. Hypotheek. Are you married? Ben je getrouwd? No, obviously not. All right, no, that's right. Dat klopt. And I've forgotten what I was talking ik, about now. Ik ben helemaal vergeten waar ik over wilde praten. I signed a 0% mortgage. Ik heb een 0% rente. Fixed for 30 years. Voor 30 jaar. And what do I hear from the millennials? I can't buy a house. It's so oh, ik kan geen huis kopen. Sorry, but you're seated sorry. Above. Maar wij staan er boven. Seen it all, been there, done that. Ik ben er geweest, heb het gedaan. So, we've got coronavirus thing going on now. We hebben nu coronavirus gehad. I remember SARS. Ik herken SARS nog. I remember the monkey one. What was that called? De HIV and all those horrible things. Al die slechte dingen. We're still standing, ladies and gentlemen. Maar we staan nog steeds vandaag de dag, dames en heren. But you've got to change your mindset. Maar je moet je mindset veranderen. Hallo. Hallo. Some people don't like that. Sommige mensen houden er niet van. You're still in it, but you're above it. Je zit er nog steeds in, maar we staan er boven. I better get on. The time's going. Ik and everyone said, thank goodness. Tijd.
Iedereen zegt, oh, the next verse says this. En de tekst zegt dit. We are lifted in our decisions. We zijn opgetild in onze keuzes. Read that one, Mark 10, 29, and in whatever language you're talking. I have no okay. idea. Iedereen die broers of zusters, moeder, vader, kinderen, huis, akkers heeft achtergelaten omwille van mij en het evangelie, zal het honderdvoudige ontvangen in deze tijd. Don't you love that one? Hou je daar niet van? Make a decision. Maak een keuze. To serve God. Om God te dienen. And all these things are added unto you. En al deze dingen krijg je erbij. This one says. Hier staat. If you leave family. Als je je familie houses, achterlaat. Lands, huis. Land. For my sake. Voor mij. Which I've done three times. Dat heb ik drie keer gedaan al. I will reward you. Dan zal ik je belonen. 100-fold. 100 keer. In this life. In dit leven. Not next life. Niet het volgende leven. This life. Dit leven. Can I help you with this? Ben je er blij mee vandaag? A decision made to serve God's kingdom. Een keuze gemaakt om God te dienen en het koninkrijk van God. Is always a decision that will lift you. Is altijd een keuze die je op zal tillen. It will never push you down. Het zal je nooit omlaag drukken. Some people say. Sommige mensen zeggen. Oh well, I'd love to serve on team. Oh, maar ik wil wel dienen in een team. But that's a big decision for me. Dat is wel een keuze voor mij groot. Because I haven't got this time and want I haven't got that niet, en ik heb dat that niet. Will just put. I'm gonna help you here. Ik ga je helpen vandaag. A decision to serve God. Een keuze om God te dienen. Will always lift you. Zal je altijd optillen. Some people are so afraid to make a decision sommige to serve mensen God zijn zo bang om een keuze te maken it'll van mean God. Less of something. Want het betekent minder van iets. I'm gonna help you here. Ik ga je vandaag helpen. It means more of everything. Het betekent meer van alles. When you choose to serve God. Wanneer je kiest om God te dienen. But it also lifts us in power. Maar het tilt ons ook op in kracht. Look at this passage. Kijk naar deze tekst. It says in Acts 3:6. Then Peter said, "Silver and gold I do not have, but what I do have, I give to you." Ik heb geen goud of zilver, maar wat ik heb geen geld, maar wat ik niet heb, dat geef ik aan u. Maar wat ik wel heb, geef ik aan u. Peter had just come out of the room filled with the Holy Spirit. Petrus kwam net uit de kamer gevuld met de Heilige Geest. He was charged with the power of God. Hij was helemaal opgeladen. Because redemption, want verlossing, was now beginning its work. Begon nu te werken. The power of the Holy Spirit. De kracht van de Heilige Geest. And now some lift. En nu optilling. He walks out into the street with this power of God. Hij loopt met deze kracht op straat. Never experienced it before. Nooit meegemaakt zelf. That which you and I have. Dat wat jij en ik hebben. Was so new to them. Dat was nieuw voor hen. When we become Christians. Wanneer wij christenen worden. We receive what they receive. Krijgen wij wat zij kregen. The power of the Holy Spirit. De kracht van de Heilige Geest. But they'd never heard of it before. Maar zij hadden er nog niet eerder van gehoord. The Holy Spirit was external. Dat was toen ergens anders. Never internal. Niet in ons. Don't take for granted. Neem het niet voor lief. What God has done. Wat God heeft gedaan. Through the work of Jesus. Door het werk van Jezus. In redemption. In verlossing. He has brought us back. Hij heeft ons teruggekocht. And given us power. En ons kracht gegeven. Peter goes out. Petrus gaat and there's a lame man lying on the road. En er is een verlamde man op de grond. He's rattling a tin bucket. Hij schudt voor wat geld. Give me some money. Geef me wat geld. And Peter says those words. En Petrus zegt deze woorden. Silver and gold. Ik heb geen zilver of goud. I have none of that. Ik heb er niks van. But what I have. Maar wat ik wel heb. What I've received. Wat ik gekregen heb. What all of us have got. Wat we allemaal gekregen hebben. I give it to you. Ik geef het aan jou. And an electric shock goes into that man. En een elektrische schok. And his feet start to tingle. And his legs and muscles alles start begint to grow. Te tintelen. And he starts to get up. And he starts begint to leap and dance. En hij begint te dansen. En hij begint te juichen. Oh, that's pretty cool. Oh, dat is best wel cool. Whoa, how do you do the thing? I can't do that. I can do the floss. That's all I can do. Can you do the floss? I don't know. The floss. Yeah. Oh, smarty pants. I can't do the floss. Ik kan er niks van. That's what happened. Dat is wat er gebeurt. Here's a word that I hear some Christians say. Hier is een woord dat ik christenen hoor gebruiken. That you should never utter. Dat je niet moet stotteren. This is the one. Dit I feel powerless. Ik voel mij krachteloos. No such thing. Dat bestaat niet. After redemption, na verlossing, you were filled with power. Ben je gevuld met kracht. You have power. Heb je kracht. You're just not resourcing the power. Je gebruikt de kracht alleen niet. You're letting the circumstance dictate. Je laat de omstandigheid gewoon maar alles bepalen. But we have power. Maar wij hebben kracht. I love that about ik hou dat van. Ik hou daarvan van I'm God. That sort of person. Ik ben dat soort mens that believes. Die gelooft. Because I'm a Christian, omdat ik een christen ben. If I'm in the room, als ik in de kamer ben. I'm gonna change the atmosphere. Ga ik de atmosfeer veranderen. It'll be me who dictates what goes on. Ik zal bepalen hoe het zal it gaan. It won't be them. Het zal
niet aan hen because liggen. They don't have power. Want zij hebben geen kracht. They just have an opinion. Ze hebben alleen maar mening. They don't have power. Ze hebben geen kracht. They just have a blog site. Ze hebben alleen maar een blog die ze schrijven. They don't have power. Ze hebben geen kracht. They just think they know better. Ze denken alleen dat ze het beter but weten. You and I maar jij en ik have the power hebben de kracht if we choose als we kiezen to change atmospheres. Om de atmosfeer te veranderen. That's why if you're here today, dat is waarom als je hier bent and vandaag. You've never been to church before, en je bent nooit naar de kerk gegaan vandaag. This is your first time, dit is je eerste keer. You're probably sensing something a little different. Dan voel je iets dat anders is vandaag. It's something all of us are a little bit used to. Iets dat we allemaal aan gewend zijn geraakt. It's this atmospheric thing. Maar dat de atmosfeer there's veranderd something is. In the air. Er iets is er in de lucht. I'll tell you what it is. Ik zeg je wat het is. It's every individual. Het is elke individu. Coming with their power. Die komt met hun kracht. Making one great power. Die voor één grote kracht called zorgt. The Holy Spirit. Die de Heilige Geest heet. And that power en die kracht is undefeatable. Die kan niet verslagen worden. We have power. Wij hebben kracht. We can't say I feel powerless. We kunnen niet zeggen ik voel me krachteloos. No, you can feel it. Je kan het voelen. But that's not theologically correct. Maar dat is niet theologisch gezien correct. You have power. Wij hebben kracht. And that power en die kracht can change everything. Kan alles veranderen. Friends, I encourage you if you do one thing and only one thing this week. Ik wil je bemoedigen als je één ding doet deze week, één ding maar. Let that power rise in you, that power of the Holy Spirit. Laat die kracht jezelf optillen. Because you have been redeemed. Want jij bent verlost. And you have been lifted. En jij bent opgetild. And here's the last point. En dit is het laatste punt. And it says this. En dit is wat het zegt. We are even lifted through tough times. We zijn opgetild door de slechte tijden. Because Romans 8:28 says we know in all things God works together for good to them who love God. Want en we weten dat voor wie God lief hebben, voor wie volgens zijn voornemen geroepen zijn, alles bijdraagt aan het goede. God doesn't give tough times. God geeft niet de moeilijke tijden. God doesn't create tough times. Hij maakt ze niet. They're just a part of life. Ze zijn gewoon deel van het leven. But this is what God does. Maar dit is wat God doet. As soon as there is a tough time, als er een moeilijk moment is, he starts working. Begint hij te werken. This is what some people don't get. Dit is wat sommige mensen niet when snappen. Tough times come, wanneer er moeilijke dingen they tijden talk zijn, about God not being present. Praten ze over dat God er niet is. But that's when God is most present. Maar dat is wanneer God zeker aanwezig you just is. Can't hear him. Je hoort hem gewoon niet. You just can't feel him. Je kan hem gewoon niet voelen. You just can't sense him is a better word. Ja, je kan hem niet aanvoelen. But he has started working. Maar hij is begonnen met werken. Because he wants to lift you. Want hij wil ons optillen. He wants to lift me. Hij wil mij optillen. Out of the tough time. Uit die moeilijke tijden. So he starts working towards dus good. Hij begint te werken naar het goede. He doesn't change what is naturally there. Hij verandert niet wat natuurlijk gezien daar is. But he starts to work towards a good result. Maar hij werkt toe naar een goed resultaat. You know there's a passage in the Bible. Er is een tekst in de and Bijbel. And it says this. Submit to, submit to God. Geef aan God. And submit to God and the devil will flee. Geef alles aan God en de duivel zal vluchten. I think it's in the book of James. Ik denk dat het in submit Jacob to God, is. Resist the devil, and he will flee from you. En hij zal vluchten als we het aan God geven. Do you know what most people say when they're going through a rough time? Weet je wat de meeste mensen zeggen als ze door een moeilijke tijd gaan? I must be doing something right. Ik moet iets goed doen. Because the devil doesn't like it. Want de duivel houdt er niet van. Well, that's not what that verse says. Dat is niet wat de tekst zegt. It says when you're doing something right. Dat als je iets goeds doet. The devil has fled. Dat de duivel gevlucht he's is. Gone. Hij is weg. So that thing. Dus dat. Is not that. Is niet dat. It's God trying to work good in your life. God die goed in je leven and he's aan trying het to produce something amazing. En hij probeert iets te maken in je leven. Because we have been redeemed. Want we zijn verlost. And brought back. En teruggebracht. What for? Waarvoor? To smash us down? Om ons neer te laten? To make our life miserable? Om ons leven moeilijk te maken? To make Christianity the hardest thing you've ever done? Om het christendom het moeilijkste te maken wat je ooit gedaan hebt? Let me tell you, Christianity has some hard times. Ik zal je wat vertellen. Christendom heeft wat like everyone else. Net als iedereen. But we have been redeemed. Maar we zijn verlost. And lifted. En opgetild. Focus on redemption. Focus op de verlossing. But never forget the lift. Maar vergeet nooit dat we opgetild zijn. You are greater than what you are now. Dan alles wat je nu bent. Not because of anything you've done. Niet door iets wat jij gedaan hebt. But because everything he did. Maar door alles wat hij gedaan heeft. Everything he did. Alles wat hij gedaan heeft. Is a goal of lift. Is om ons op te tillen. Let's pray. Laten we bidden. Father, we thank you today. Vader, ik dank u vandaag. For redemption and lift. Voor verlossing en optilling. And there's people here today. En er zijn mensen hier vandaag. They haven't been redeemed. Ze zijn niet verlost. Brought back. Teruggebracht. They don't know what lift is. Ze weten niet opgetild zijn. There's people here today. Maar mensen hier vandaag. Who feel crushed by life. Als je gewoon echt verpletterd bent door leven. Who feel there's no hope.
Dat je het gevoel hebt dat er geen hoop who is. Feel there's no choice. Dat er geen keuze is. Here is the good news. Hier is het goede nieuws. To those people. Voor die mensen. It's not about who you are today. Het gaat niet om wie jij bent vandaag. It's about everything Jesus is today. Het gaat om alles wat Jezus is Jesus vandaag. Paid the price. Jezus heeft de prijs betaald. And all you need to do and all I need to do. En alles wat jij en ik moeten doen vandaag. Is receive him into my life. Is het moeten ontvangen in ons leven. And the work starts. En het werk begint. And the work starts. En het werk begint. Good things start. Goede dingen beginnen. He starts working. Hij begint te werken. If you're here today. Als jij hier bent vandaag. And you don't know Jesus. En je kent Jezus niet. Or you're here today. Of je bent hier vandaag. And you're backslidden away from him. En je bent terug aan het slippen. Here's what I want to do. Dit is wat ik wil doen. I want to count to the number three. Wanneer we tot drie komen. And when I get to number three. Wanneer ik tot nummer drie kom. If you're sitting in this group. Als jij hier zit vandaag. And you don't know Jesus. En jij kent Jezus niet. Or you're away from Jesus. Of je bent weg van Jezus. But you haven't experienced that redemption and lift. Dat je die verlossing en optilling niet hebt gevoeld. You don't know about that amazing power. Je kent niet van die geweldige kracht. Then here's what I ask you to do. Dan vraag ik je dit te doen. When I count to number three. Wanneer ik tot nummer drie kom. And get to number three. En tot nummer drie. Raise up your hand. Doe dan je hand omhoog. Say that's me. Dat ben ik, zeg je dan. I need redemption and lift. Ik heb verlossing nodig. I need to know Jesus. Ik moet Jezus kennen. It's your opportunity today. Dus jouw kans vandaag. This is not about me. Het gaat niet over mij. And it's not about most of us. Het gaat niet over de meeste van ons. Because we've done it. Want wij hebben het gedaan. But it is about you. Maar het gaat om jou. And if you're wrestling with this right now, en als je hiermee worstelt op het moment, your mind and your heart, in je hoofd en je hart, then this is truly your message. Dan gaat het hier echt om vandaag and voor it jou. Is truly your time. Dan is dit echt het moment voor jou. So I encourage you, dus ik bemoedig je to respond to the message, om te luisteren naar wat to what ik verteld heb vandaag. Jesus has done. Naar wat Jezus gedaan heeft. He has bought you back, hij heeft je teruggekocht and he will lift you up. En hij wil je optillen. Here we go. Hier gaan one. I'm talking to people today who don't know Jesus. Ik praat tegen mensen die Jezus niet kennen vandaag. Maybe you've never done this before. Misschien heb je dit nog nooit gedaan vandaag. It's a new thing. Het is iets nieuws. But that's a good thing. Maar dat is iets goeds. It's time for you to experience that new thing. Het is tijd om zoiets goeds te ervaren. Of what Jesus has done. Wat Jezus heeft gedaan. Two. Twee. Those of you who are away from God. Degenen die weg zijn van God. And maybe you've been coming for a few times. Misschien ben je een paar keer gekomen. But you know. Maar je weet. I need to know. Ik moet weten. Before I leave this building voordat today, ik dit gebouw verlaat vandaag. That I am redeemed. Dat ik verlost ben en opgetild ben. And here we go. Get ready en hier now. Gaan we. Three. Drie. Just lift up your hand. Til gewoon je hand omhoog. If that's you. Thank you. Als jij dat bent. Thank you. Anyone else? Quickly. Dankjewel. Als thank jij you. Bent, doe dan je hand thank omhoog. You. Any others? Quickly just lift up your hand in the balcony. Doe je hand omhoog. Thank you. On the floor. Dankjewel. Overal. Right balcon, to the left. Hier. Thank you. Up the back. Anybody else? Dankjewel. Thank you. Anybody else to the left iemand, or right? Is er nog iemand links, rechts? Don't leave this place today. Verlaat deze plaats niet vandaag. Not knowing his power. Niet zijn kracht niet te kennen. Of redemption. Van verlossing. And lift. En opgetild. Any others quickly? Zijn er nog andere mensen? I've been a Christian 45 years. Ik ben al 45 jaar christen. And there is nothing as I can see. En er is niets zoals ik het zie. Greater than this message. Niks beters dan dit. The message verhaal. Of redemption and lift. Het verhaal van verlossing. En are there any others worden. That would join those ones? Zijn er nog mensen die de mensen willen? Just raise willen up doen your met hand. Hand omhoog doen. Til je hand omhoog. Anybody else? Iemand anders? Well, there's a number of people who responded today. Er zijn een paar mensen die het hebben gedaan vandaag. And it's important to some degree that we pray together. Het is belangrijk dat we samen bidden. Especially those who responded. Zeker de mensen die gekozen hebben om and hand maybe op te doen. Some of you who didn't respond. En sommigen die niet. But you like to pray. Maar je wil wel bidden. Often I find these moments are quite difficult. Soms merk ik deze momenten zijn best moeilijk. So here's what we're going to do. Dus dit is wat we gaan doen. Thomas is going to pray. Thomas gaat bidden. And then you'll follow him in that prayer. En dan volg jij hem in dat gebed. As part of your commitment. Als deel van jouw toewijding. To that redemption work in your life. Naar die verlossingswerk in je leven. To help you with this. Om hiermee te helpen. All of us will pray together. Zullen we allemaal mee bidden. Many of us in this building. Veel van ons hier. Have prayed this many, many times. Hebben dit vaak gebeden. But together we'll pray. Maar samen zullen we bidden. So I'll leave that to Thomas to do now. Ik laat dat aan Thomas nu. Amen. Amen. Jullie kunnen hem allemaal nabidden. Lieve Heer, dank u wel voor vandaag. Voor wat Scott heeft gedeeld. Heer, ik vraag u. Open de deur van mijn hart, Heer. Laat uw woord werken in mijn hart, in mijn gedachten, in mijn dagelijkse leven. En ik vraag u vandaag,
Vergeef me voor wat ik gedaan heb. Voor wie ik was. Maar ik kijk uit naar u, Heer. Wat u gedaan heeft voor mij. Ik bedank u voor wie u bent. Voor uw goedheid. Voor uw liefde. En dat bid ik. In Jezus' naam.